gaan je? Nee, buti ko ako net sulat rice ta. Hindi man, hindi kaya ni group ang makalagron sa akin. Seryoso. Kayo pa man wala apply sa akin. Buta wira ko ti friend na hukum sa lahat. Kaya dulu sa mga kita man, warji. Seryoso. Warji naman. Seryoso. Kaya lapo mo sana. Apa mi pa maisip ating titin. Ni kita naman. Kaya wat nog stok manus slag van die stok wat is nog oor. Kwarts zeker maar iemand man. Iemand dan. Ach, jasten sila ito may broodje kennen. Ja, ik ken hem. Nou die dagen niet kaas kom. Maar hoe krijgen ze man aan ons kant man? Nee, ik weet de reden waar we mee willen. Zeker maar een plan dan man. Dus. Kaya yung mouse is mo kasi na plan dang manas ko to victim. Ya, may gurasat niya ko nung kasi ito. Sabi mo rin ko. Mijn voeten zijn een nek, daar zie je dat ik flex op bij je. Spun, nou ik spun op een gespande naar je. Wat het safe gekapt vanuit de kant die naar je. Oh, echt toch? Het zijn blank toen naar je. Die pizza zo met op mijn pillen glow in the dark. Als een bier aan mijn neus. Ik het Ano karakat lang ki man. Wat ka chop pa yo man. James man lost mate ka. Yeah man, wat so goed siya man. Kaya. Hindi na chop no. Kaya ko. Kaya. Andisin gatas di. Kalisin. Ibiti man di kuta api man. Kaya jambos iman pa right no. Ang ibang customers man. Customers. Fat. Jay bau wat ik wil wat duidelijk. Say, wal je door. Get bau man man. Toen is dat op. Je kom na 50 rand hier aan. Seryoso. Natunan sa paitas bro. Door. Tay door day. Los di man. Hoe kan het doen van maak man? Na bro, ang line. Hoe kom het lijn say? Ik kan gewoon maak dit aan. Ik ken me niet kom ze met 50 ik op je dang. Samen met Lou en die baai, moet ik trappen in tummy. Zij wil net hoe ik me mee, ik sta niet nou met een sammy. Ja, waan krijg ik nou zo alleen. Hij heeft zo leren met boete als iets op. Waan krijg ik nou. Er is nooit toe die kan. Waar slijt die? Ja, ze staan zo nu leuk. Nee, Leuk, die zal me gaan volgen. kijk hier, kom nog gewoon langs zien man. Hoe zit het wit met deze? Kijk, slaan me ook naar. Ja, mijn bro. Kijk hier. Kijk, hoe zit je mee bro? Het voor bed zie. Voor 17 man, hoe lijkt me ook nog man. Afslag in Dat de. is mijn bro, ja, please. Kijk, hier zijn de dagil mijn bro, man. Hij gaat vangen zodat. Hij gaat zijn fakers. Ay man, nu kom spelen man. Maak van nou mijn bro. Die tijd mijn bro. Ja, mijn bro, man. Als hij rijden Nu kom gereden. spelen zijn nee. Nu kom spelen. Dus praat. Ja, zo. Mas ik is morgen vrijdag yang niet buiten. Ja, nee, as my bro. Kijk eens die July die we die aankomen doen. As hij rijden. Ish bro, kom nou ja. Anyways, waar is hij hier? Wat druk je aan sisa? Waar is hij? Nasaan? Kom, kijk, kom. Hey. Hij kan het niet weten dat het kamer is. Hey, kom. Waar krijg je Kom. Hey, je ziet het. Baby, wat zo man? Oke, kan makan juga. Hey, firma man. Kalau lekker die zaak spelen, je die shop man. Kalau lekker die zaak spelen. Hey, mijn bro. Als jij bij die goed in die lijntjes verkoopt. Wat ze goed mee bro. Je ook gaan nou komen bro. Wat ze goed Die man. Wat ze goed verkoopt die man. Die draaks kom goed mee bro. man. Wat ze draaks? Mijn bro, jij heel morgen niet gaat. Hoe kan je die goed doen? Hoe waak je zeggen, maar je komt nou eens online zien mee bro. Nee bro, die raak je mee. Moet lijnen. Yo, gimana? Masih gimana di hudung di buku bang? Ih, yang mana bikin kumur dia? De lijkt het haast op. Ga betekenen. Nou, hoe ja?